Oh, maak je maar eens even zien. Nou, dit is zaken zien bedje. Ik ben heel benieuwd hoe dat is. Gaat het goed? Oh ja, toen meer van zaken. Oei. De zaken? Ja, de zaken. Bij de voetbal? Ja. Hilda, wat gebeurt hier al, hè? Hilda, wat gebeurt hier al, hè? Goeiemorgen. Een naaie. Vlag, wat had men je? Pannenkoeken, want justermiddag is zaken naar het voetbal ingegaan en waar had hij vannacht slept? Bij het voetbal in een box, hè? En dat vonden we wel een beetje spannend, maar men vond ik wel een beetje spannend. Hij juster, ze ging haar voetbal 2 dagen en hij juster al die leuke dingen die op het veld. Juster jongen nog bingo. En ze zijn altijd goed, dus nou weer om het voetbal in. En om 12 uur krijgen ze pannenkoeken. En ik mocht even, mocht even pannenkoekjes bakken, hè? En dan zullen we eens even zien hoe het met zaken gaat, zodat ik warrig wezen. Zodat er wel een prettig slipt had, tekst. Ik denk het net. Ik zie het wel. Ja, denk je het wel? Nou, we zullen eens even zien hoe het je gaat. Het is nog wat droeg. We gingen vanmorgen wat rein. Maar het is gelukkig droeg. We hadden paraplatsen mee, hè? Ja. Als het rijdt, dan doe ik de plas op. Als het rijdt, doen we de paraplat wel op. Nou, zo. We zullen eens even zien hoe het met zaken gaat. Oh, dat is echt een capuchon. Dat is wel handig. Had mem net, hé? Nee. Nee. Maar je zit echt wel. Ach jong, doe bloos wel droog, hé. En dan gaan we naar binnen, hè? En als het echt mal gaat, dan gaan we naar huis. Ja, ik zou zeggen, via het net te abonneren en te liken. En ik neem je mute. Bye bye. We zijn zien dat de bedjes er nog lezen. Hier gaat zaken slipt. Oh, maak het maar eens even zien. Nou, dit is zaken zien bedje. En Rolf Jan en Iwan, dus die gaan we wel vermaken. Hij is nou in het voetbal. Zou je op hem vinden kennen? Ja. Ik ben heel benieuwd hoe dat is. Oh jongens. Ja jong. Oh, ik zie Romp even van hun groep. Serieusje, geloof me wel. Zie ik je hem op. Nou, we eens even zien of we hem vinden kunnen. Dat ziet er leuk uit. Zie je, wel baltjes. Maar zo'n baltje pakken, ik kan er wel in gooien als het leuk vindt. Ja. Ja, nou, kom maar uit. Pak maar een baltje. Er is wel een mooi bladje in. Dus ik zie dat ik zaken vind ik. Oh, mooi. Neem maar mij. Kijk eens, je wordt dus erop eromheen. Nou, hier ben ik nog heel wat bandjes onder het baljen. Even zien dat ik hem vinden kan. Ja, ik zie hem. Hij is helemaal achterin. Maak even een struinen. Zaak is erachter. Ja? Nee, bloos hier? Kom zo weer bieden. Nou, dit is toch uniek mooi, jongens. Al die bijen in het spieren, ontsporten, mijlkwaar, lekker sliepen. Wat wil je nog meer? Ik vind het echt prachtig dat zo'n georganiseerd wordt. Al hier vrijwillig dienen wordt. Ik ga er respect voor. Hou al die bijen maar eens in toon. Machtig. Hele belevenis. Dit viert ze echt nooit weer. Ja, he shot me. Daar is er. Nou, ze hebben dus even bezien hoeveel energie het er naar hoe gaat. Even zien dat er wel komen wil. Hoi! Hoe is het? Hij is best nog wel lang slipt. Oh, hoe wie het hij? Hij is een leuke jongen en daar, jongen. Oh, hij had geen tijd van mij, jongens. Goed teken. Als mem ik mist? Nee. Nou, mooi teken. Nou, eens even zien wat ze ervan bakken, jongen. Oei, ja, maar geluk. Nou, mem zal even een heel opziekje. Kom zo wel even wegzien, oké? Dat zo. Oh, daar is ze. Dat is toevallig. Zo krijg naar die daar. Zie hier is zaken, hé. Die zien dat veel op voetballen. Hé, die is met mijn voet. Ja. Oh ja, je hebt beide vlechten, ja. Heb je hier juist de bingo hoor? Ja. Leuk man. Eerst bingo en daarna muziekbingo. Leuk. Swingo. Beginnen. Succes jongen. Zit Maar we daarin binnen zijn, dat lijkt me een goed idee. Hier? Dat is perfect hier. Nee, nou het rijdt doen hè. 1, 2, partij.
Ja, mooi toch? Oh, ze ben klaar. Ze ben klaar. Was er maar iets zaken voetballen? Ik kan nou nog wel even. Zit je dat vertellen? Zo, zit je veel vast houden? Ja, doe maar een zaak. Kom maar, meestal maar even mij ballen. Skoppen, kom op. Hoppa. Doei, Zaken. Zet hem op, Zaken. Zaken. Oké. Ja, Zaken had een blauw hesje op reg. Oei, paal. Jammer, Zaken. Op het pijltje. Hoppatee. Dat wil werken. Oh, mooie paas. Ja. Goed. Oh ja. Toen weer van Zaken. Oei. Oh, dat weer een panna. Dat weer een panna. Fingers crossed. Ja. Oh, helaas, een goldje. Jammer de bammer. Zaken en Lucas ben wel onder elkaar, hè? Oh, die zit ons bij elkaar in team en oma zit chillen. Dat is wel eens leuk om te zien. Wauw, mooi. Ja, kom op. Oeh. Ja, klasse jongens. Wat maakt filmen? Was toen een filmpje? Ja, maar zal ik maar even vertellen, wat just al ja. Oh, die heeft van jontjes. Doei. En waar is dit? Idan. Oh ja. Denk Barry. Hallo, ik ben Memmy. De Zaken. Ja, de Zaken. Bij de voetbal. Ja. Zus, Zaken is modern. Ja. Lager. Oeh, ja, weer een goal. Weer een goal. Ja. Doei. Meer. Oeh, ja, maar dit, dat weer mooi geweest. Goed man. Goeie actie jongens. Ik wil graag op voetbal. Doe eens gelijk op voetbal, dat snap ik. Wist, ze hem die wat vertellen? Als je aan die zwemdiploma hast, dan hij maar op voetbal. Dat mocht Zaken. Eerst zwemdiploma, doe ik staan op zwemles, hè, maar hij Famke. En als je dan aan die zwemdiploma hast, A en B, dan maak je op voetbal. Zullen we dat al praten? Krijgt zoals Marieke, denk. Marieke is lekker op voetbal, hè? Ja, dat is Marieke. Marieke die voetballen aan de andere kant. Hey, zullen we de pannenkoek even naar binnen brengen en even drinken, Helja? Ja. Wie zal de pannenkoek naar binnen brengen? Dan kun je aansnijden. Kun je aan lekker pannenkoek. Ja, en wat erop. En wat erop, wat mat erop, hebben wij? Poedersuiker en Scherp. Ja, zullen we dat doen? goed jongens. Zet hem op, onze. Zet hem op. Hou je loskap, net op het veld. Even eromheen. Ja. En de pannenkoekjes naar binnen brengen en wat drinken. Het is hartstikke grut als die hield nou, hé. Het is hartstikke grut. Wat een joekel van een pop, zees. Het is hartstikke grut als haar, hé. Wat helpt zo goed, Lisanne? Wat super, jong. Oh, goed. Lisanne helpt even, hé. Dat is toch leer? Top, man. Ze beginnen bij mij een wedstrijd, jongens. Field Oranje is het Ajax Team Twente. Zaken zit in Team Twente, hè? Ja, Team Twente. AZ Team NEC. Wat gebeurt hier al, hè? Hilda, wat gebeurt hier al, hè? Niks? Oké. Oh, hè. Oh, even heen, Zaken. Mooi, Arno. Oh, dank je. Nou, in knabbel en babbel zit je lekker te snoepen, ja?
Oh. Lietse boefjes. Gauw naar de goal, ja. Shit, dat niet. Oh, goed zo jongens, ja. Hier er maar in steen, man. Klasse. Vooral je wil even maar de opblaasding, ja? Dus even shit. Even zien hoe dit gaat. Hoppa, 10 punten. Alder. Oei. Oh, haast. Tja, hier is het rustiger. Kun je hem hier wel even. Maar een punten scoren. Oeh, nou. Je doet mij zo'n beetje dichterbij. Ja, maar is direct wat doorheen de gooi als dat was. Oh, ik moet er dat gatje zien. Ja. Oh, oké. Ik moet je stelen. We krijgen al je opdrachten. Ja, ik zie die. Hier daar. Hey. Nou, ik geloof dat ze alleen naar de finale hadden. Dus deze speel werd oproemen. Zaken Held en Sugar Bagger. Ben je wat oproemen? Zit erop? Alleen naar de finale, denk ik. Ja. Burg? Snap ik wel. Hallo. En hoe gaat het met die? Goed. Vond je het leuk? Ja. Sliepen hè? Ja. Gaan we op iets jouw hoed? Ja, wie in boos is, is het. Oh, gelukkig. Maar uw meisje dus zitten 12 uur s'nachts naar de voetballen in de box. Echt? Oh jee. Nou, een lekker pannenkoek niet te denken. Ja. Heerlijk. Die men bakken ze. Ja, ik heb bakt. Iedereen al je pannenkoek met me. Ja, ik zal straks een berg eens even leger in de litten en oproemen. Nou, daar hak alles al en hier twijfel ik nog een beetje over. Ik denk wel dat het van zaak is, maar ja, de jongens halen hier dezelfde maat en ik wil dezelfde pakjes. Ik ben al hier Ajax-fans, dus aan even hier dat het echt van zaak is of van een oor. Maar dat weet er verst wel. Ik zal eens even zien, ze zullen wel pannenkoeken eten meer, denk ik. Lekker. En hier wordt nog een finale spelen van de ouderen. Het is een gelijk spul, dus dat wordt panels. Altijd leuk. Hier zie je het. Zet ik. Wow, die ziet ik. Maar net dichter mee zitten zakken. Ja, maar ja. Achter de goal. Oh, krijgt ja. En de winnaar is bekend. Champion, kampioen. Ja, en nu is het toch echt hier om pannenkoeken te eten. Nou, lekker eten jongen, heerlijk. Neemt u die maar? Tilt met dit. Ja, breng maar naar de benen. Smiet het alweer in die buggy. Dat is wel handig, toch? Zo, smiet die maar in. Nou, bepakt en bezakt. Hoe hebben we slipt? Wel goed. Wel goed. Toen worden slipten weg. Ja. En zij worden... Oh, Hilda, zij rechts toe. worden... Ik werk er terug in de film. De wien al wekker? Ja. Oh, wel goed slipt dan. Valt mij niks aan. Nou jongens, hier zaken hadden hele mooie voetbaltweedaagse hier bij Broekse Boys. Mooi dat het organiseren wordt.
En ik denk dat we nou maar even in de chill maken. Wat denk je? In de chill aan? In het chill. Wij zo'n zeggen, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtong omheen en via het net de chill te downloaden van die tablet of telefoon. Om het naar je chitsvlog. Hey hoi. Hey hoor.